Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er zorgen zijn in de Frederikstraat na een nieuwe brand. De Extra meldt vandaag dat de Frederikstraat het middelpunt is geworden van een situatie die veel zorgen veroorzaakt. Dinsdagochtend vroeg werden 3 auto's volledig verwoest door een vermoedelijke brand. En afgelopen nacht werd een container die werd gebruikt als tijdelijk kantoor van een projectontwikkelaar in het gebied in brand gestoken. Ook deze container werd volledig vernietigd. De autoriteiten hebben nog niet bevestigd wie verantwoordelijk is voor deze daden. Het onderzoek loopt nog, maar de 2 incidenten hebben aandacht gevestigd op een conflict dat al enige tijd speelt in de Frederikstraat. Het zou gaan om een projectontwikkelaar of een ontwikkeling van een project in de straat, waar sommige mensen in de buurt niet eens zijn met bepaalde consequenties daarvan, onder meer het afsluiten van straten en ook het afsluiten van een gelegenheid in de straat. En dat zou ertoe leiden dat er oneenigheid is. Nou, de politie doet nog onderzoek. Tot die tijd is er met de bewoners gesproken en gezegd dat men zich zoveel mogelijk rustig moet houden. Zorgen dat de situatie niet verder uit de hand loopt. En we zullen het voor u in de gaten blijven houden. Volgens Silvania moet premier Pisas vrede brengen binnen de MFK. Dat heeft hij vanochtend gezegd in een persverklaring. Oud-minister Javier Silvania laat weten dat hij wil dat Kilmar Pisas stappen zet om de eenheid binnen de MFK-familie te herstellen. Het gaat allemaal om een bericht van minister Cooper. Die heeft een paar dagen geleden laten weten dat er onderzoek moet worden gedaan naar een betaling. En daarmee wordt eigenlijk verwezen naar iets dat volgens Cooper verkeerd zou zijn gedaan door Silvania in zijn periode als minister van Financiën. Silvania zelf zegt dat Cooper beter onderzoek kan doen naar domeinbeheer en Fondation Cas Popular. En dat zijn uitlatingen laten zien dat hij niet weet hoe de online gamingsector op Curaçao in elkaar zit. Volgens Silvania zijn de insinuaties van Cooper fundamenteel onjuist. Curaçao verleent 617 gokvergunningen. Dat meldde de Extra vandaag, allemaal in het kader van deze discussie binnen de 2 MFK. Eén is een minister, één is oud-minister. De discussie over de online gaming-industrie. Curaçao heeft momenteel, en dat is interessant om te weten, 617 vergunningen uitgegeven voor online kansspelen. Die samen brengen bijna 60 miljoen gulden aan inkomsten binnen. En dat is een verklaring van Mario Galea. Hij is CEO van Random Consulting Limited. Als reactie op berichten dat zijn bedrijf jaarlijks 8,3 miljoen gulden ontvangt. En daar schrijft de Extra vandaag over. Het is voor de niet-kenners natuurlijk moeilijk om te doorgronden wie waar is en wat waar is en wat er precies allemaal speelt. Maar het gaat om een beschuldiging van minister Cooper, de huidige minister van Financiën, over geld dat jaarlijks naar Malta wordt gestuurd. En nu wordt daar vandaan gezegd dat er helemaal niks mis met dat bedrag is. Nou, we zullen het blijven volgen. ManPin wil vergadering over online gokken en dat is de oppositiepartij ManPin in het parlement van Curaçao. Die wil dat er een openbare vergadering komt over uitgaven voor online gokken. Het heeft allemaal met deze discussie te maken natuurlijk. En volgens Jaël Plet, fractiemedewerker van de ManPin, moet de Algemene Rekenkamer een onderzoek gaan uitvoeren naar alle geldstromen binnen de online gaming-industrie op Curaçao. Geruchten over terugkeer advocaat nemen toe. Ja, het is nog niet duidelijk. We hebben nog niets gehoord van de Bond van Curaçao, de FFK. Maar er zijn aanwijzingen dat Dick Advocaat mogelijk terugkeert als bondscoach van het nationale voetbalelftal. Dat meldt de Extra vandaag. Volgens niet-officiële bronnen zou Advocaat hebben besloten om opnieuw de leiding over de nationale selectie op zich te nemen met een contract tot 2027. U weet het. Advocaat die leidde Curaçao naar het WK toe en was daar als oudste bondscoach ooit op een WK aanwezig. Tijdens zijn periode als bondscoach behaalde Advocaat goede cijfers. De klik is er met de selectie, dus het zou zomaar kunnen zijn dat hij nog even doorgaat als bondscoach, maar het is nog niet officieel.
Ongeluk op de Caminda William J. Kratz. Dat gebeurde gisterochtend. Toen kreeg de centrale meldkamer van de politie een melding van een verkeersongeluk op de Caminda José Liberia ter hoogte van de kruising met Willem J. Kratz. De politie was aanwezig en trof onder meer een jonge man aan die klaagde over pijn. Er was een Toyota 4Runner, die reed zonder voorrang te verlenen een crosser aan, een motorrijder. Daarop volgde een botsing en de jongeman liep schaafwonden op aan zijn hand en aan zijn voet. Hij is onderzocht door ambulancepersoneel en hij is verwezen naar zijn huisarts. Gelukkig lijkt het allemaal mee te vallen. Probista start inzamelingsactie. Dat is Fondation Probista. Die begint zaterdag 1 augustus met haar jaarlijkse inzamelingsactie. De Stichting voor Blinden en Slechtzienden organiseert dan verschillende activiteiten. En daarmee wil het publiek kennis laten maken met de cliënten en aandacht vragen voor mensen met een visuele beperking. Zo is er onder meer een bioscoopbijeenkomst, speciaal voor mensen die niet kunnen zien. En is er een experience in the dark. En de hele maand kan er geld worden ingezameld voor dit goede doel. Dan moet ik zeggen, ja, gewoon een goede organisatie. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. De Arubaanse premier Mike Eyman was aanwezig in Peru bij de installatie van Keiko Fujimori, de nieuwe president van Peru. En op beeld is te zien dat mensen uit Peru, maar ook mensen die een link hebben met Aruba en in Peru wonen, dolblij waren om Mike Eyman te zien. Hij werd warm verwelkomd. En Keiko Fujimori is nu inmiddels beëdigd als president van Peru. En Mike Eyman was daar namens het Koninkrijk der Nederlanden. De nieuwe president heeft trouwens beloofd de politieke stabiliteit in Peru te herstellen, de veiligheid te verbeteren, de economische groei te stimuleren en het investeringsklimaat te verbeteren. De 51-jarige Keiko Fujimori die zei dat het belangrijk was dat alle politieke debatten achter het land worden gelaten en dat er nu wordt gewerkt aan de opbouw, de verdere opbouw van Peru. Dan positief nieuws uit Nederland. Glenke Antonia die heeft de Nederlandse titel hoogspringen gewonnen. De Curaçaose hoogspringster pakte daarmee goud op het Nederlands kampioenschap atletiek in Hengelo. En zij is atlete van Leiden Atletiek en ze sprong 1,83 meter. En op 3 augustus doet ze namens Curaçao mee aan de Central American and Caribbean Games. En hopelijk haalt ze dan weer een medaille. Dan naar Bonaire. Het parkeerterrein op Bonaire wordt ontruimd door de directie Toezicht en Handhaving. En het gaat om het parkeerterrein bij station Di Playa. Zoals mensen die wel eens in Bonaire komen weten, wordt dat gebruikt voor opslag van zeecontainers, opleggers, zwaar materieel. Allemaal spullen die er eigenlijk niet horen te staan en die niet zomaar weggevoerd kunnen worden. Daarom is een hele aanpak georganiseerd om te zorgen dat dit stadion weer veilig wordt. En vooral dat het ook veilig, alle containers en scheepswrakken, om het maar zo te zeggen, weggehaald kunnen worden. En daarna kan er verder ontwikkeld worden bij het stadion Di Playa. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want Suriname heeft een nieuwe bondscoach. We hadden het net al over Dick Advocaat, maar Suriname krijgt Henk Vrezer. Hij volgt Henk ten Kate op als bondscoach van Suriname. De Surinaamse Voetbalbond heeft de Nederlandse trainer Henk Vrezer aangesteld als bondscoach. En dat meldde de bond op sociale media. Vrezer maakte in 2025 al deel uit van de technische staf van Stanley Menzo. Daarna kwam Henk ten Kate, die is inmiddels weg. Die lukte het niet om zich te kwalificeren voor het WK. En Vrezer moet dat wel gaan proberen in 2030. Vrezer is zelf geboren in Paramaribo. Hij kwam als speler onder meer uit voor Sparta, Utrecht, Roda en Feyenoord. En hij was onder meer trainer van ADO, Vitesse, Sparta, Utrecht, Waalwijk. En hij was laatst werkzaam in China bij Shaanxi Union. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra. We zijn er morgen weer. En ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.